het publiek. Allemaal van harte welkom hier in Circus Saurus. Ja, en we hebben een bomvol programma met allemaal verrassingen. Vandaag neergestreken in Damwoude. Ja, in het prachtige Damwald, hier op de parkeerplek van de sportvelden. Met een ouderwets gezellig circusprogramma hier. Want waarom moeten mensen naar dit circus toe? Ja, je kunt beter vragen waarom niet. Want we hebben hier alles wat je in een echt circus kunt verwachten. We hebben hier grappige clowns, acrobaten in de lucht, maar ook op de grond. Jongleurs, een spectaculaire vuurspuwer, levensgevaarlijke messenwerpers. We hebben papegaaien, lama's, minikoeien, paarden, ponies en natuurlijk het hoogtepunt van onze show. Dat is die reusachtige dino natuurlijk. Even een jongetje naar het circus. Zeker, ja. Ja, het is een mooie komensdag. Het is in Damwoude en het Geodinosaurus. En dat vindt onze man fantastisch. Dus we dachten, we moeten hier maar even zien. Waar hebben jullie die op kunnen sporen? Ja. Wij zijn natuurlijk circusmensen. We hebben overal contacten internationaal. En we hebben ergens nog een niet uitgestorven dino kunnen vinden. En ja, die staat hier vanavond in Damwald. Ja. En vooral de jongste vonden dino heel leuk om even mee te doen. Die had er heel wat van genoten. Ja, mooi met je eventjes. Ik vind dino heel leuk. Ja, wat wie het allerleukst? Met dinosaurus dansen. Dit is uw tweede keer al. Het is gewoon even leuk om erin te wezen. Het is vooral voor de band hartstikke leuk. En waren allemaal mensen die hele grappige dingen deden. Zeg maar, als die voorstelling af is gelopen, zien ze toch allemaal echt blij met een heel groot lachje in het gezicht. En ja, dat is natuurlijk voor ons echt heel geweldig ook. Nou, daar doe je natuurlijk voor. Ja, natuurlijk. Als de mensen blij zijn, dan zijn wij dat natuurlijk sowieso.